samen naar de politie Den Haag bij Delft op de Rijksweg A13. Surveillante Henry en Robert hebben een polobestuurder in de peiling die stelselmatig op de linker rijstrook blijft rijden. Nou, ik ga wel even kijken wat hij verder nog gaat doen. Want ik ben benieuwd of hij hier nou weer links gaat rijden. Ze gaan echt met andere dingen bezig. Meneer. Kijk. Als er maar wat in de spiegels komt, dan gaan we dan naar rechts. Het geheel maakt geen verzorgde indruk. Nee. Zullen we gewoon bij Aurora even doen? Papa. Bij de tunnel gaat de polorijder plotseling in de remmen. Ja, oh ja, het rijdt te hard. Hoogste tijd voor een staande houding. Goedendag meneer. Mijn naam is De Bruin, politie Den Haag. Ik zal me even voorstellen. Heb jij je rijbewijs bij je? Ben ik thuis vergeten. Heb je een rijbewijs? Ja. Ja? Heb jij een gefilmd? Ja, je wordt gefilmd. Heb je ID bij je? Nee. Helemaal niks? Dan mag je even bij ons in de auto komen zitten. Hallo, Robert Haaltink. Ik ben even de beelden erbij aan het zoeken, hoor. Nog even een stukje rijden. Hey, wat is de reden waarom je geen rijbewijs bij je hebt en geen idee? Vergeten. Vergeten. Hoe kunnen we dan controleren of dat jij een rijbewijs hebt? Ik kan het toch gewoon zeggen. Heb je een rijbewijs? Oké, 51-051. Zeker weten? Want als we kijken naar je rijden... Wanneer heb je niet gehaald? Ja, maar wanneer? Welke dag? Wat is er nou precies aan de hand? Nee. Nou, nee, we gaan even de rol omdraaien. Wij bepalen nu even wat er gebeurt. Dus. Je hebt je spullen niet in orde, dat gaan we nu verifiëren. Aan de hand van de antwoorden die je geeft, gaan we kijken of we denken dat jij degene bent die je zegt dat je bent. Oké. Ja? Wanneer heb je je rijbewijs gehaald? Je hebt niet. Geen rijbewijs, dat dacht ik al. Maar goed, de reden dat we je even staan houden, zoals dat zo mooi heet... Nee. ...heeft te maken met het feit dat je ongelooflijk lang links rijdt. Mag dat niet? Nee, want de plaats op de weg is rechts. Maar ik was gewoon veranderd, of niet? Nee, je rijdt een kilometer of 10 aan de linkerkant. En dan zo uit het niks gaat ineens het gas erop. En dan rij je 111 in de 80-zone. En dan denk je van, oh, ik rijd te hard en dan ga je ineens abrupt remmen. Keurig netjes terug naar de 80. Van wie is die auto? Is die gehuurd? Ja. Oké. Okay. Dan ga ik je een hele trieste... Is er iemand anders die in dat voertuig mag rijden? Nee. Ja, wie? Die dame die was ik. Heeft die een rijbewijs? Ja. Kijk, het hele simpele is... en daar ben ik duidelijk in. Als de huurder niet in die auto zit... Ja. Dan laat ik deze wagen afslepen. Waarom? Omdat je er niet in mag rijden. Omdat je er niet in mag rijden. En de rechtmatige eigenaar, dat is het verhuurbedrijf... Okay. Die weet niet dat jij zonder rijbewijs in die auto zit. Dus dan ga ik die wagen af laten slepen... en dan mag de rechtmatige eigenaar hem opkomen halen. Nou, doe je er alvast maar bij. Dan loop ik even naar die auto. U bent de huurder van dit voertuig. Ja. Dat betekent dat u ook in deze stoel hoort te zitten. Ja, dat weet ik niet. Ja? Ik bied ook echt mijn excuses. Ja, nee, is niet grappig. Ja. Nee, dat is ook niet grappig. Ieder ander die het voertuig gaat besturen... Ja. Die moet een geldig rijbewijs hebben en minimaal in het bezit zijn... van een rijbewijs langer dan een jaar. Ja? En die moet ook op de verhuurpapieren staan. Ja. Staat die niet op. Ja. Ja, dus u bent degene die nou het voertuig verder bestuurt... Ja. En die jonge man die wij in het voertuig hebben gehad, ja. Die mag hem niet besturen. Nee, is goed. Je hebt geen idee wat voor gezeur je krijgt op het moment dat je een aanrijding krijgt en je rijdt zonder rijbewijs. En niet zeggen dat je het wel weet, want je weet het niet, want anders was je niet in die auto gestapt. Als jij nu iemand aan zou rijden in een auto en je hebt geen rijbewijs en die moet naar het ziekenhuis, dan heb je best kans dat je de rest van je leven die ene dag blijft. Je bijblijft en ook in je portemonnee. Rustig aan, man. De bijrijdersstoel, dat is uw plek. Deze jongeman mag van geluk spreken dat hij geen ongeval heeft veroorzaakt. Anders was hij heel ver van huis geweest. De zaak wordt voorgelegd aan de officier van justitie. Koos, we zagen net een jong jochie in een huurauto rijden zonder rijbewijs. Volgens mij is dat echt heel erg de gouden verzoeken, toch?
Ja, en je ziet ook weer dat hij helemaal niet kan rijden. Ik bedoel, autorijden is gewoon meer als alleen maar gas geven. Nou, daar kan hij nog niks van. En dan is hij ook nog zo dom om tegen de politie te gaan roepen dat hij wel een rijbewijs heeft. Ik klopt echt niks van. Is het eigenlijk mogelijk om sowieso zonder rijbewijs, dus alleen op vertoon van een paspoort, een auto te huren? Wat zijn de regels bij die verhuurbedrijven? Nou, als je bij een verhuurbedrijf komt om een auto te huren, dan zal je rijbewijs moeten overleggen. Dan wordt het contract opgemaakt en het principe is dat jij alleen met die auto mag rijden. Wil je andere mensen met die auto laten rijden, dan moeten die in het huurcontract worden opgenomen en dan moet de verhuurder ook het rijbewijs van zien. Alleen de mensen die in het huurcontract staan, die mogen met zijn auto rijden. Dan hoorde ik net dat de surveillanten overwogen om die polo te laten afslepen. Mag dat zomaar? Nou, waar je natuurlijk mee zit, en op dat moment wisten we nog niet dat er iemand met een rijbewijs in die auto zat, maar op dat moment mee zit, is dat je daar met een bestuurder staat die helemaal niet met die auto mag rijden. Punt 1, omdat hij hem niet officieel gehuurd heeft, maar vooral niet omdat hij geen rijbewijs heeft. Nou, dan kan je die auto niet meer op de weg laten staan. Dan moet die politie hem veiligstellen en dan laat je hem afslepen. Het was duidelijk dat de jongen van daarnet helemaal niet kon rijden. Wat waren nou de gevolgen geweest als hij bij een ongeluk betrokken was geraakt? Nou, de verzekeringsmaatschappij van het verhuurbedrijf die zal zeker uitbetalen. Maar die weet dan ook dat er een jongen in die auto gezeten heeft zonder rijbewijs. Dus die komen bij die jongen om schade te verhalen. En dat kan behoorlijk in de papieren lopen. En die jongen die heeft echt de kans dat hij zijn halve leven moet betalen aan die schade die hij veroorzaakt heeft.